nu moeten we links blijven. Hier, links. En ze moeten naar rechts. Voilà, nu staat u linker achterwiel helemaal van de grond. Nu raken terug de grond nu naar daar, Johan. Zo, niet te veel sturen. Nu staat weer langs een boom, ja, langs naar mij sturen nu. Naar mij. Zo, voilà. Oké, en nu gewoon hier, naar mij toe. Voilà, de paard op de 2. Kom maar, geen probleem. Geen probleem. Voilà, misschien een spoor, je moet een doorstuk maken, hebben we ook hinder. Ja, rustig aan. Ja, draaien, helemaal. Voilà. En nu komt in een situatie, stop, kijk. Nu zit dat wiel, dat van de grond. Dus de kracht die daarop zit, gaat nu versluist worden naar het rechter achterwiel en op een bepaald ogenblik naar het linker voorwiel. Oké, gewoon rustig op de gas. Laat hem maar trekken. Laat hem maar doen, hij gaat krapen. Voilà. In alle rust, heel rustig. Geen gespin, geen modder die vliegt tot boven op dak. Moesten we ook nog even zoeken. Heel rustig rijden, want ondanks dat er duidelijk een groot baantje is door de mond, is het toch wel heel tricky daar waar we nu zitten. Goed in het spoor blijven voor de auto die nu beneden is. Want naast het spoor liggen al eens stenen. De wagen die er nu aankomt, we blijven van de rem af. We laten gewoon de elektronica zijn werk doen. Oeh, daar komt een stijl stukje. Dus Fabek, nu komt er bijna 2 ton. Die een berg af, hè. En het is ja toch een beetje tricky. Oeps. Ik ga wel een pakje zeggen. Niet aan de rem aankomen, gewoon een beetje terreinanalyse doen. Hier gaan we een boomwortel hebben, daar hebben we een boomwortel. Op 10 meter, op 5 meter. Van uw rem afblijven. Voilà. Beetje naar rechts, beetje naar rechts, naar rechts, naar rechts, naar rechts. Voilà, perfect. Nodig zal het stilstand. Maar als je twijfelt, mag je altijd stoppen. Dus Gewoon afstand daar. rustig op het gas, de elektronica. Goed, zo, En met de een mechanica. Kijk, zo ongeveer een 10 meter voor uw wagen